Wat mist u het meest uit Turkije? Originaal checkerdek. Wat is dat? Piet. Deze Pieterzon. Echt goed van Turkije. Waar het beste van de wereld eten. Ik kan jullie nou allemaal cursus geven. Hollander of Marokkaan is open zo. Holland, kijk wallah, je zo. Oh, echt lekker deze. Niet goed. Maar kijk deze. En ook zonder gek gooi binnenkant. Niet vies maken, zelf de Marokkaan altijd vies. Deze techniek automatiek. Turkije heeft speciale tanden voor checkerdek. Jij één keer bereken, zo bereken. Dan tong, klein beetje aanraken. Zo'n piet komt binnenkant, weggooien. Hoeft niet tak, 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 heel dag doorlaan deze. Nog één keer. İki kapı